Hoe hermiddag. Hij komt eens kom naar toen ik kom. Vandaag hebben we banaan. Hij mag weer een roos beginnen. Wasser. Wasser zo. Vandaag is zo. Begin het zo op en als we stop begin. Hij zou we opgebeuren. Je ziet, nog wel lang in een oor. Als we op en stop vandaag. Nee, nou heb ik een keer. Wel, kom ik nog te keer. Als je op je neemt vandaag. Als je lang in een oor wil, kom nachten. Je ziet, en dan nog weer een keer. Ik heb zo gepraat, dat kom. Zie, hoe, daar heb je nog niet. Je ziet, we nachten een keer nou op een stop. Nee? Ik heb zo mee komen leggen als je lekker donker met wat keer. Maar, zo we nachten, hij komt op de stop. Zo, dan beginnen we met de stomen los, nee? Maar zo, hij komt weer zo, ik kom. En we gaan weer op je in de nacht eruit komen. We gaan weer stoppen zo, weer kast gezien. We gaan weer, we gaan gelozen gekregen. Nou, kijk maar dan, hoe hadden. Ik heb maken zo. Kijk maar dan, wat een zo gemaakt. En maak met je stop. Maar zo, ik kan nu beginnen. In mijn kamer, mooi keer, begint te met ademhalen met typen. Dan opeens, en dan weer wat er komt. Nou, stop, en dan werd hij weer in het begin. Wauw. Ik had nog mooi gebeurd. Ja, dan, ik had op een aardje, mooi keer in mijn kamer komt. Met ademhalen, met mooi pensag, met typen getrokken. Dan, en nachten, nou, lang kapjekken. Wat er twee worden aan. Nou, vandaag, in het begin van ik word er bij de one, dan zou ik gekomen. Dan gaan we moe doen. Oh ja, vader. Ik ga nou volgende weer